Minister Stephen McAndrew van Arbeid, Werkgelegenheid en Jeugdzaken zegt dat het belangrijk is dat een ieder bijdraagt aan het fonds voorzieningen om ouderschapsverlof. Het fonds moet de moeders die na bevalling met verlof thuis zitten uitbetalen. Daarom is het fonds zo belangrijk. En daarom is het zo belangrijk dat iedereen dan bijdraagt aan het fonds. Zodat er ongestoord uitbetaald kan worden aan de moeders. De uitbetaling vindt plaats via het bedrijf waar de moeder of vader werkzaam zijn. De minister zegt dat de wet nog steeds 16 weken zwangerschapsverlof of zwangerschapsverlof voorschrijft. Voor mannen is dat 8 dagen. Dat moet worden toegepast, omdat het nu toch wel wet is in Suriname. Gebeurt dat niet, dan kunnen medewerkers een klacht indienen bij de Client Contact Center van Arbeidsinspectie. En dan zal Arbeidsinspectie dan nagaan als het bedrijf wel handelt in conformiteit met de wet. Gebeurt dat niet, dan zullen er maatregelen worden getroffen. Want het is sinds 2019 is het gepubliceerd in het Staatsblad. Dus vanaf toen is het geldend in Suriname. Er is geen nieuwe wetgeving in de maak voor ouderschapsverlof, zegt McAndrew. De wet die in 2019 is aangenomen, regelt de uitbetaling bij de verlofperiode en het recht op verlof. Daar moet niet van afgeweken worden.